Je kijkt naar het weerbericht van Weerplaza. Er trekken nog wolkenvelden, met name over de zuidoostelijke helft van het land. In het noordwesten valt een enkel buitje en in Limburg nog een spatje regen. Maar het wordt snel droog en de zon wint meer en meer terrein. Vanochtend vroeg temperaturen tussen de 1 en 3 graden. Het kwik loopt vanmiddag op en dan wordt het maximaal een graad of 5 in het oosten en misschien nog 6 in Zeeland. De zon schijnt geregeld, het blijft droog en er waait een matige wind uit het noordoosten vanavond verandert er wat wind betreft nog niet zo heel veel, neemt wel wat af, blijft uit een oostelijke richting waaien en we hebben flinke opklaringen met snel dalende temperaturen en komende nacht vriest het op veel plaatsen zelfs licht. Dan gaan we naar morgen, dan hebben we een dag met flinke zonnige periode in de ochtend, in de middag meer bewolking en laat op de dag heel misschien wat regen in het westen. Temperatuur tussen de 4 en 6 graden, de wind wordt zuidoost en is matig kracht 4. Dan zondag eerst nog wat lichte regen in het westen. Daarna wordt het droog in het oosten, geen neerslag. En daar de meeste ruimte voor de zon 4 tot 6 graden. Na het weekende is het licht wisselvallig met zon en soms wat regen. En oplopende temperaturen. Ik ben Marco Verhoef van weerplaza.nl.